kijk hier zien we het in de replay gebeuren. Gaat die zo over de kop. Oh nee, met 1 donut verschil. Dames en heren, jongens en meisjes, Team Marvel en Iron Man. Weer een puntenwijn, 9-2. Oi, oi, oi. Ja, nou, daar komt hij al uit zijn monster truck gestapt. Zijn monster jam truck. Laat je even horen voor Mark McDonald en El Toro Loco. Hier nogmaals in de slow motion zien we het linksboven in beeld gebeuren. Hele mooie donuts van Iron Man, maar ja, hij ging zo mooi.